En werd ploft er wat dynamiet in het land. Dit soort van onderzoek is op een soort plakken duidelijk te zien geweest door de man. Maar nu is het zo goed als dien. Als het bij mij denkt dat we een logistiek complexe campagne diend hebben in een heel soort gebieden en in een goed part van Friesland. En we zeggen nu hoe we diend hebben, we zitten nu op de laatste dag. En dan is er bij ons als familie een gevoel van dat we hartstikke trots zijn op wat we diend hebben. En dat we diend hebben zoals we diend hebben. Dus best wel discussie geweest hoe dit onderzoek. En de gaswinning in het algemeen. Maar daar verneemt familie net een soort van. Nou, in het veld vernemen we dat eigenlijk heel weinig. We vinden het meer in de publiciteit die er omheen komt. In de werkplaats op een jouwer is goed te zien dat een soort materieel nou net meer gebruikt wordt. Er liggen kilometers aan kabels. Onderwijls keert bij top en 12 het werk nog even terug, maar net met explosies. Dan wekken we de trillingen dus op met trillwijn. Wij nemen dat vibroseismiek. Nou, daar is het correct jongen. Wat er gebeurt, ze bouwen eventjes hun vermogen op en die jouwen dan een trilling en dan rieden ze weer terug. Pas naar treien, fjouwer hier, wordt duidelijk of deze investering door familie met gaswinning waarom verzinnen wordt.